Rup. Varken, varken. Dan kan ik hem nog insteken. Hé, man! Ik kan die varken niet vangen. Kunt die eigenlijk niet vangen? Hè? Kijk! Mooie research. Ja, een beetje te laat. Oh, perfect. Kijk, broers. Ik heb allemaal uitgemeten. Perfect. Oké, wat moet jij nu doen? Gewoon varkens zoeken. Slachten. Joris. Joris is al bezig. Ik heb er eentje. Wat vind jij die crazy, hè? Gewoon hier aan land, of wat? Ik heb letterlijk twee paar krediet van me. Oh ja, jongen. Je hebt even weg, zeg. Een Joris eigen soort moet gaan zoeken. Een gold... Wat? Wij zijn een golden pig. Dat is een goudvarken, hè. Huh? Dan moet er een... Varken! Dan kan ik hem niet insteken. Hé, man! Ja, dat is goed. We moeten varkenskooi hebben. We hebben de... één kippen, bro. We hebben de pink bristled pig nog nodig en de red speckled chicken. Denk ik? Oei. Nee, dat is een andere. Ja. Nee, dat is die. Yes! Ik heb het! Yes! En nu nog een red speckled chicken. Nee, sidder. Bluff. Dan gaan we nog langer mogen wachten. Bluff. Nee, bluff. Wat zei je, Wartaje? Nee! Albert! Albert! Oh, wat doet jij, man? Dus onze missie is gefilterd, hè? Vind jij dat normaal? Ik vind het zeker nu in dat kooi moet gestopt worden. Vind jij dat normaal? Kijk, hey, ik heb hier een kort latje. Fris het op, jong. Ik heb een kip gevonden. Moet het niet meer hebben, jong. Fris het op. Oh, Bikkie. Nog een Bikkie. Ik zie hey, hier heb je ook nog een varken. Nee, die spiegel moet je laten staan, hè. Dat is een varken. Dat is een gewoon varken, hè. Zonder rode stippen, eigenlijk. Ja, maar gewoon varken. Ja, maar we hebben een kip nodig met rode stippen. Oh. Geen varken. En de varken moeten we wel nodig, hè. Ik ga de varken even aan boord nemen. En deze. Dat voelt zich altijd, hè, bij de kippen. Dat is een maat. Hey, maat. Zo is kijk aan voor clips aan het opnemen. Ik ben mijn varken kwijt. Is iemand hier weggezet of zo? Nee toch? Hey, waar is dat varken? Kijk eens achter u. Oh, maat, echt een Johnny, hè. Laat mij wel op de boot komen. Zal ik die kan grappelen? Waar zijn die? Man heeft zijn varken gewoon meegepakt. Ik weet niet hoe kut dat ging. Ja, waar heb jij je varken gedaan, gast? Op het bureau. Op het bureau. Oh, op de tafel. Op Kjaan's bureau. Tok tok! Ik ga het nog. Nee. Crazy. Doe de kippendans. Ik draag er ook nog een boot vechten. Ja, daar heb ik het over, of die twee boten eruit hebben. Wacht even. Wat zet je dat zeil hier? Ik zie hier niets. Ja, ik moet dat wel doen, voor speed. Ja, man, ik zie hier kloten. I show speed. Ja. Als hij voor ons staat. Die mannen moeten wel goed zijn, man, als hij die uitschakelt. Goodbye. Oei. Dat is wel eng eigenlijk, goodbye. Bij Kapitein Redbird, hè. Ze hebben cool als een Billa nog niet ontmoet. Ik wil niet veel zeggen, maar die komt wel onze kant op, hè. Ja, Cedric is een stuurman. Moet ik weggaan? Nee, wacht. Oh, die zijn nu terug van die andere mensen, van die bot. Die boot. We kunnen die overnemen als we willen. Ja, kom, we gaan dat doen, of hè. Dus die hebben dan zitten wel bies. We moeten gewoon op schieten, of hè. Je moet er gewoon op schieten. Nou, die andere gaan ze gaan maar proberen, maar... Maar ik zou eerst de andere uitschakelen, eigenlijk. Want die wilde die ook, hè. Ja, ze dan uitschakelen krijgen, want die mannen zijn kapotgoed.
We moeten iemand opgaan of hè? Om die te overnemen. Die mannen gaan rechter op ons af. Die mannen gaan rechter op ons af. Oh shit, oh shit, oh shit. Let op voor de trappen. Pretty cold over. Ja. Ik ga even... kanon bij halen. Rustig varkentjes, rustig. Dat is allemaal normaal, dat is allemaal normaal. Dat hoort erbij, oké? Okay? Dat is een chain dat erin zit, hè, Jori? Waar? Waar jij nu bezig bent. Nee, ik moest hier reloaden. Ik weet niet goed geraakt, man. Ik heb een chain dat erin gestoken. Beetje nodig. Mijn maat, die twee bossen zijn in elkaar daar, of hè? Ah, nee, daar echt. Ik ga erin, jongens! Dat kan met dichter gaan. Nou ja, ze hebben dichter, ben ga ik erop. Oh, ik heb het in deze gestoken, shit. Ga de Jannes Gulliaanse actie gooien. Oh mij, dat was een goeie kroket. Ik ga wel op die mannen en bot, niet op, op die dingen bot. Ik ga die mannen. Ik doe anker, hè? Maar gewoon anker. Ja, maar nu, ja. Maar je hebt anker al gedaan, denk ik. Te draaien waarschijnlijk. Ik kom wel naar bot, van die andere. Ja, doe maar als je goed. Ik ga even mijn wapens veranderen, want ik kan niet meer sniper daarop, hè? Ik heb het niet gehaald. Ben ik gewoon, ja. Ben toch niet op een steen aan het gaan, hè? Dat heb ik gedraaid. Jawel, ik ben op een steen aan het gaan. Gewoon naar links blijven gaan, dan gaat jullie missen... Ja, oké, okay, nice. Ja, ik ben volledig links, hè. Is goed. Dat is Frans! Ja. Frans of, hè? Of niet? Ik weet dat niet, hè. Doe het tegen Frans. Oh, lost zijn mas. Dat is 10 punten waard, hè. Oh, nog eens op zijn mas. Nog op zijn mas. Ah, dat was jij. Dat zijn volgens mij ook geraakt. Ze gaan in de draaien. Ja, die valk is echt aan het roepen voor hun leven, hè. Laat me eruit. Beurt, schiet op. Ja. Is je erop? Oh my god. Ja, jullie is erop. Oh my god. Er is wel ander mis op. Nou daarom. Dat die... Ja, andere mensen of bots. Good eye. Een bots aan de fik. Laat die boot verder varen. Lekker. Draai naar hun, Cedric. Ik denk dat jullie oké staan. Tot de kaart. Is allemaal van die boot of zo? Mm-hmm. Ik denk dat van die boot is, ja. Dat is niet slecht. Oh. Die mannen zijn aan het draaien, die mannen draaien. Ja, vertrek maar als jullie wel. Ik ga één keer terug omhoog. Wie heeft die boot gemaakt? Oh nee. Oh, wat er. Iemand heeft die haai boot gemaakt. Dat is Cedric. Ik heb daar misschien een harpoen op geschot. Cedric heeft onze varkens er naartoe gegooid. Ik kan hem mee te geven. Dat was wel een beestje, hè? Dat is die ene van Ice Age, die zijn dingen daar. Die zijn walvis daar eten geeft. Heel draaien. Draaien! Piet Huis een draad draaien, hè? What the fuck? Waar heeft Piet Huis een draad ermee te maken? Dat is Cedric zijn familie. Hé, maar je hebt geleerd vandaag. Hey. Geef geen varkens aan de haaien. 2. Jori heeft een blokhoofd. Hey. En 3. We gaan hier niks aan verdienen. Nee. Wat vind je van Jelle? Jori is gewoon vergeten. Deze moet je pre-pagnen. Ben ik weer vergeten, hè? Waja 9k, wie heeft zijn onderbroek verkocht? Ik heb wel onderbroek verkocht. Niet daar, met die andere skeleton. Ah, met dat tentje daar. Dit is al een tentje? Met dat rood. Een rood tentje is dat. Een rood tentje? Ah, daar, oké. Met die server. Ah, dat is de Maurice. Die ene komt denk ik naar ons. Ik kan dat niet verkopen hier, Jori. Niet naar boven kijken. Naar boven kijken. Naar skeleton. Kijk zelf. Oh. Dat is de Marcel. De Marcel. Hopla, 10k in de pocket. Dit is het dood! Ja, maar die zijn anders op gaan zoeken, joh.
Kijk wat hij doet. Wat de video. Dat is het eerste liedje Eminem. Dat is het eerste liedje daar op.